het verkeer. Ja! De rotonde. Kom, Tomke. Gauw in de auto. Ik zit al. Hé. Ah, nou, dan kunnen we naar de winkel. Oh, leuk. Ja, daar had ik zin in. Wat voor lekker zilverooierkeer heb je, Cornelia? Hey, ja, even zien. Ik moest hier de eerste wij links meende ik. Wat doe je nou? Ja, ik zie je nergens en eerste wij links. Hoe je de hond aan deze kant? Dit is hier het van links en dit is rechts. Dan is het verst eerste wij rechts. Ja, dat denk ik nou ik. Ja! Ja, dat is ook de winkel al, Cornelia. Ja, en nou om mijn linkerhand. Nou, dat maakt het mij niet uit. Als ik aanst in beide handen maar wat lekkers had. Ja, linksom of rechtsom, zal dat wel goed komen. Tonke in het verkeer. Nou, dit is het alweer. Een andere keer. Doei. Vies je dit echt een leuke video? Op het Chilse YouTube-kanaal kun je er nog volle meer Frieske filmpjes zien.